Met zoveel dichtgevroren meertjes is het natuurlijk geen weer om te vissen. Maar de echte hengelaar die weet daar wel een oplossing voor. Want vandaag vindt er namelijk voor het eerst een NK ijsvissen plaats. In het natuurgebied het Kuinerbos strijden 25 vissers om de eerste plek. En verslaggever Wiege Hemmer is al ter plekke. Wiege, wat gaat er vanmiddag gebeuren? Vanmiddag, je zegt het al, hè, nationaal kampioen kunnen ze worden. Toch een kleine kanttekening. Er doet een Rus mee. Dat zei we net deze man, Ed Piek. Groot nieuws. Ja, best wel. Voor de eerste keer zo'n NK organiseren en zoveel belangstelling, zelfs vanuit het buitenland. Dat is echt ongelooflijk leuk. Ja. Die Rus die gaat toch winnen, want die weet hoe het moet. Ja, nou aan de ene kant is dat ook wel jammer misschien voor ons, maar aan de andere kant kunnen we er ook van leren. Want het is ons eerste kampioenschap, dus we weten ook niet alles. Het is best spannend, ja. Spannend is het ook of die vis überhaupt wel komt. Ja, dat is helemaal spannend. Dat is met vissen altijd zo. Want met ijsvissen daar hebben we nog minder ervaring mee. Maar goed, we hebben natuurlijk goede hoop, absoluut. Ja. Als u nou eens in dit waar kijkt, Ja. ziet u wel iets? Nou, we hebben, ik zie nu even weinig, het is vrij donker. Maar gisteren dachten we toch wat voorentjes gezien te hebben, kleine voren in de oeverzone. Dus ja, wie weet, vandaag hebben we kans dat het gaat lukken. De winnaar is degene die de meeste vissen vangt. Ja, we gaan voor de meeste vissen. Het zijn vaak kleine visjes die je vangt. Dat is de winnaar, de eer zeg maar. Dat is ook een prijsje voor degene met de grootste vis. Vis is koudbloedig, laatste vraag. Die trekt zich toch niks aan van u en van al die andere vissen? Nou, er is een beetje... Slaap? Ja, nee, er is een beetje reuring in het water. Er is een gat sowieso onder het ijs die vissen zoeken. En die komen ongetwijfeld naar zo'n gat toe, want daar gebeurt wat, daar is eten. Prachtig nieuws, hè Leonie. Er is reuring hier in het water. Prachtig, Wiege. Tot zo. Zometeen vandaag